Een van de mooiste wandelingen in Jeruzalem kun je maken over de oude stadsmuren, de zogenoemde Rampartswalk. Deze bestaat uit 2 delen, die beide starten vanaf de Jaffa-poort. De langste gaat linksom, met de klok mee, over de Nieuwe Poort, de Damascuspoort en de Herodespoort, tot net achter de Leeuwenpoort. En een korter deel gaat rechtsom, tegen de klok in, tot aan de Mestpoort. Helaas komt de Rampartswalk niet bij de Gouden Poort. Het eerste deel is gelijk het mooiste traject. Lopend over de muren tussen de Jaffa-poort, de Nieuwe Poort, Damascuspoort, Herodespoort en de Leeuwenpoort ligt de oude stad echt aan je voeten. Maar ook het leven aan de buitenzijde van de stadsmuur gaat niet ongemerkt aan je voorbij. De Jaffa-poort is de hoofdingang aan de westzijde van de oude stad. De poort ligt op het hoogste punt en ligt dicht bij het hart van het oude Jeruzalem. Toen in 1898 de Duitse keizer Wilhelm op bezoek kwam, is een deel van de muur verwijderd om de keizerlijke koets toegang te geven tot de stad. Het was ook door deze poort dat generaal Allenby, de commandant van de Britse troepen die Palestina hadden veroverd, in 1917 de stad binnenkwam. De muren telden oorspronkelijk 35 wachttorens, waarvan de helft nooit werd afgebouwd. De torens staken buiten de muur, zodat de verdedigers een goed zicht en schootsveld hadden. Elke toren bestond uit 2 of 3 verdiepingen, waarvan de onderste als stal of opslag diende. Tijdens de onafhankelijkheidsoorlog bouwde het Jordaans-Arabische legioen militaire posities op de muur, waar vandaan legioenssoldaten soms het Joodse stadsdeel buiten de muur onder schot namen. Na de Zesdaagse Oorlog werden deze posities ontmanteld, met uitzondering van 1 die nu dient als herdenkingsplaats. Dicht naast de muur liggen aan de binnenzijde tal van christelijke en islamitische scholen. Hier sta ik boven de Nieuwe Poort, die in 1887 werd geopend tijdens het bewind van sultan Abdulhamid II. Hoewel de poort naar de sultan werd vernoemd, raakte de poort bij het volk sneller bekend als de Nieuwe Poort. Op zo'n 700 meter in noordwestelijke richting is de toren te zien van het Italiaanse hospitaal, opgetrokken in Florentijnse stijl. In de 19e eeuw begonnen diverse Europese landen als Rusland, Frankrijk, Duitsland, Oostenrijk en Groot-Brittannië zich in Jeruzalem eigendommen toe te eigenen. Dicht bij de muur, zowel binnen als daarbuiten, bouwden zij in het christelijke deel gestichten, kerken, ziekenhuizen en kloosters. De mooiste poort van het oude Jeruzalem is de Damascuspoort. Zij diende vroeger als koninklijke toegangspoort tot de binnenstad. In het Arabisch heette zij Bab el-Naazar, dat triomfpoort betekent.
Een brede weg leidde van hier naar Sichem, de oude hoofdstad van Samaria, en vandaar naar Damascus. In het Hebreeuws wordt de poort Sha'ar Shem genoemd, Sichempoort. Vanaf de muur bij Damascus Gate heb je een prachtig uitzicht op het drukke Arabische leven in Oost-Jeruzalem. De straat is een en al levendigheid met winkeltjes en kraampjes. Het verkeer lijkt hier nooit tot rust te komen. Binnen de muren gaat het er anders aan toe. Hier kunnen kinderen nog in alle rust spelen. De Herodespoort leidt rechtstreeks naar de Arabische wijk van de oude stad. De poort kreeg de naam van christelijke pelgrims. De weg door de poort leidt namelijk naar een Arabisch huis waar volgens de overlevering koning Herodes gewoond zou hebben. De Gouden Poort is al bijna 1000 jaar gesloten. Volgens de traditie zal de Messias Jeruzalem binnenkomen door de Gouden Poort. Om dat te voorkomen hebben de moslims de ingang dichtgemetseld en er pal voor een islamitische begraafplaats aangelegd. In de verte is de Olijfberg te zien, met aan de voet de kerk van de naties, oftewel de basiliek van de doodsangst. Volgens een legende ontving Suleiman de Grote in een droom een bevel van 2 leeuwen een muur om de heilige stad te bouwen. Suleiman gehoorzaamde en liet de poort versieren met aan elke kant 2 leeuwen. Door de christenen wordt deze poort de Stefanuspoort genoemd, omdat Stefanus hier dicht in de buurt gestenigd zou zijn. De Leeuwenpoort ligt dicht naast de Tempelberg, het islamitisch deel van de oude stad. Hier houdt de Rampartswalk op en moet ik vanaf Jaffa Gate een nieuwe start rechtsom maken.
Voor de tocht rechtsom moet apart betaald worden. Vanaf de Jaffapoort gaat de tocht eerst richting zuiden naar de Sionspoort, om van daaruit af te buigen naar het oosten, waar de route de Mestpoort passeert. De imposante stadsmuren hebben een omtrek van 4 kilometer en zijn gemiddeld 12 meter hoog. Ze zijn afkomstig uit verschillende bouwperioden. Door de Turken, onder leiding van hun beroemde sultan Suleiman de Grote, werden ze in hun hedendaagse vorm in 1542 herbouwd. De Sionspoort ligt in een rustig hoekje bij de berg Sion en op een steenworp afstand van de Israëlische grens die langs de berg loopt. De poort was tijdens de Jordaanse bezetting gesloten. Doorzeefd met kogelgaten is de Sionspoort als het ware het zwijgende bewijs van de vele vruchteloze pogingen van Israëlische troepen tijdens de onafhankelijkheidsoorlog in 1948 de oude stad binnen te dringen en het beleg van de nabijgelegen Joodse wijk op te heffen. De Mestpoort dankt zijn naam aan het feit dat op deze plek het stadsvuil werd verzameld en afgevoerd naar het nabijgelegen stadsdeel Ophel van de ambachtslieden.